Ben je benieuwd hoe je eigen balletje balletje truc maakt? Blijf dan zeker kijken. Hoi, mijn naam is Tal en tot als je kijkt naar deze nieuwe video op dit kanaal. Je hebt verschillende varianten met balletje balletje. Je hebt het met dopjes, kaarten of bijvoorbeeld met schijven. En in Parijs wordt vaak balletje balletje gespeeld. Dus als je in Parijs op vakantie bent, doe dan zeker geen balletje balletje. Want dan raak je gelijk je geld kwijt. Maar ben je nou toch benieuwd hoe je zoiets nou maakt? Dat ga ik je nu laten zien. Wat heb je nou eigenlijk precies nodig? Eigenlijk niet zoveel. 6 bierveeltjes. Lijm. En een zwarte stift. Dit is dus de schijvenmethode. Je plakt de plaatjes van 2 bierveeltjes tegen elkaar aan. Waarom plak je eigenlijk 2 bierveeltjes tegen elkaar aan? Dan kun je het makkelijker en sneller oppakken. En 1 schijfje, dat is te dun en dan kun je niet snel oppakken. En dan pak je de andere kant en die plak je er tegenaan. Goed een beetje aanduwen, zodat ze goed tegen elkaar vastzitten. En dit doe je ook met de andere schijven. Zo. Even goed aanduwen. En vervolgens de laatste. En nu heb je 3 mooie schijfjes. Nu moet je even wachten, want nu kunnen ze even mooi gaan drogen. Nu zijn ze wel droog. En dan pak je 1 bierveeltje. En dan pak je de zwarte stift. En dan ga je een stip of een rondje opmaken. Niet te groot, maar ook niet te klein. Dit is wel mooi. En nu moet je hem ook eventjes gaan inkleuren. Zo. En als je het spelletje speelt, moeten ze dit bierveeltje gaan zoeken, want hier zit de zwarte stip op. En zo maak je een eigen balletje-balletje truc. In een andere video heb ik dit gedaan met kaarten. En in die video leg ik uit hoe balletje-balletje in elkaar zit. Wil je die video zien? Kijk dan zeker in de beschrijving of klik op het i'tje hierboven in de infokaart. Vond je de verder een hele toffe video, zeker een blauw duimpje omhoog. En zeker een toffe reactie hieronder in de comments achter, vinden we altijd leuk om te krijgen. En volg mij en de Tilburgse man natuurlijk op alle social media. En dan zeg ik, op zijn Brabant, houdoe.